van ook bakkerij Rosseo die open is. De zondag, dus het is recht over de Action. Dan ga ik even kijken wat daar van de openingsuren zijn. Nou, hier de maandag tot de zondag 7 tot 7. Vanaf 8 uur tot 17:30 en het weekend tot 17 uur. En de zaterdag is die iets vroeger nog open. Dus wel interessant hier, die bakkerij Rosseo. Je kan hier ook zitten om rustige koffie te drinken en een gebakje te eten. Dat is er natuurlijk veel te weinig. Hè. Als je hier in Nederland nu nog een bakkerij wil vinden, moet je ook overal gaan zoeken. Waar is er nog een bakkerij?